Ja, je aanzende even. Hier, kom een kleine tuurroom. Wat zei je? Ik zei, er kwam een kleine tuurroom. Een kleine aanzending. Toen ik zei, is het leuk in de Efteling? Zeg je, ja, het moet een beetje. Oké, okay, ja. Ik kom er zo op terug. Ja, oké. Okay. En wie heb ik hier staan? Marcel. Marcel, dames en heren. Marcel. Met Superman heb ik alles vaker gezien. Normaal zit je achter de camera. Ja, daarom. Filmt alles. Hoeveel uur materiaal heb je al zo gefilmd in de Efteling? Dat weet ik niet zoveel. Zoveel je tijd er nu in. Wat doe je ermee eigenlijk? Ja, op Facebook zetten. En dan? En daarna? Ja, live filmen en zo. Live filmen? En dit wordt niet live gefilmd? Jawel, volgens show wel, man. Nee, maar wat je nu gaat doen wordt niet live gefilmd. Jawel, hier. Je vriend staat alles live te filmen. Maar kom maar even dichterbij, ja. Oké, okay. Even de handschoenen aan, de bril op. Hier doe ik even de handschoenen aan en de bril op, Ruud. Want we gaan namelijk spijkers slaan. Het ultieme spelletje. Degene die het eerste de spijker zo op de kop helemaal in het hout heeft geslagen, Ruud, die heeft gewonnen. Oh, dat is een goede. Dan wordt het voor jou ook een leuke dag in de Efteling, hè? Kijk eens. Ben je klaar voor je? Ja, met je niet. Ik zou het makkelijker gaan nemen. En het is ook zo dat je een beetje op het eind, hier met het rode gedeelte, heb je meer vaart. Dan krijg je meer gewicht, contragewicht. Dat is een tip van jullie, je hoeft er niks mee te doen. Oké, okay. Het rad bepaalt wie er van jullie als eerste mag beginnen. Luister goed. Ja, mag jij beginnen, ja. Oké. Okay. Oh, wacht even, dames en heren, stop. Hammertime. Ja, ben ik klaar voor u? Oké, okay, we gaan rustig beginnen. Moedig ze maar even een beetje aan, maar dames en heren. Niet echt aan, nou. Oh, oh, ja, heel goed met een goed. Nee, oh, dat is heel goed. Nu denk ik, ik stop alles in één keer erin, ik heb een huis. Ja, nee, hoe nu? Doe je vaak kruisjes? Steek je eraf. Ja, steek je eraf, maar goed. Je bent toevallig geen timmerman, hè? Nee. Je hebt je hond gemist, Ruud. En hij is al bijna klaar. Ja, ik weet niet van de meest, timmerman. En dames en heren, we hebben een winnaar! Hij was nog niet eens begonnen. Oh, oh. Hoe was dat? Wat? Hoe was dat? Ja goed, hij was voor ver te goed, hè. Was zo, ik denk dat we 6 liedjes extra moeten zingen. Jo, zo snel ga je, Ruud. Oké, okay, Ruud, hier, ik heb een leuke prijs voor je. Je mag even hier namelijk je voor- je achternaam opschrijven bij het spijkerslaan en je woonplaats. Dan kom jij zeg maar voor eeuwig met je naam op ons bordbord in het clubhuis. Dat betekent wel dat je weer terug moet komen naar de Efteling om te kijken of je erop staat. Ja. Houd een paar bieren? Dan krijg je van mij een biertje. Als ik er ben, mag je me vragen, hey, Jurgen, doe een biertje. Dan krijg je van mij een biertje. Afgesproken. Waarschijnlijk ben ik er dan niet, maar goed, dat is toch wel voor. Helemaal goed, kijk eens goed. Janssen met dubbel S uit Alverma. Super top. Dankjewel. Geef ze een applaus deze 2 spontane kandidaten. Ja. Maar ik moet wel zeggen, jongens. Voor jou gaan we natuurlijk even het glas zetten. Dat biertje komt later, dat moet je zelf even bestellen. Dames en heren, heven ze maar als glas voor onze winnaar. Ruud, ja. En wat zeggen we dan? Ein Prosit, ein Prosit.